Bij het Abel Lenstra stadion is de stemming poer best. Het zal wel goed komen in Ljouwert, want het veen speelt de laatste tijd als het sliet jaagt. Geweldig, ik vind het echt super. Hartstikke mooi, dus we maken er wat moois van, dacht ik. En voorspelling? 2-1 voor Heerenveen. 6 dubbeldekkers met 400 fans die een kaartje bemachtigen ha. Onder de reizigers is ook Borgmaster van de Zwan van Heerenveen. Ik ga mee met de supportbus en de uitvak heb ik vorig jaar ook gedaan. Dat is me goed bevallen. Dat doe ik nu weer. Waarom eigenlijk? Nou, ik vind het leuk om de sfeer op te snuiven. Ik wil ook de supporters een beetje steunen. En ik vind in deze mooie derby vind ik het mooi om het vanuit het uitvak te bekijken. Supporters hadden al rond de dagen maar meer slip van de spanning. Of kregen orenklachten. Ik zo fit, maar ik was van heel lang. Ik denk, nee, ik moet eerst nog maar even te schieten. Dat Zo slim is het. zo slim is het nou. Maar ja, goed, dat is maar 1 keer in het jaar. De kolonne gaat onder politiebegeleiding naar het Cambuurstadion. De inzet van de politie is trouwens grut, zoals duidelijk te zien in Ljouwert. Ze hadden er zin in, de Cambuurfans. We gaan de wedstrijd winnen met 2-1, dus daar gaan we voor. Wat een vertrouwen. Ja, we moeten vertrouwen in die club houden. In slechte en in goede tijden, dus we houden gewoon vertrouwen in ons club. Cambuur! We zijn er wel gerust op. Met een overwinning, joh. Ja. Waar is dat op gebaseerd? Ja, je hebt misschien wel op lucht gebaseerd, maar u mag er van u keer naar winnen, toch? Uitslag? Ja, 2-1 tegen voor de Cambuur.